Een nieuw boek van misdaadauteur Pieter Aspe komt er niet meteen aan. Maar vanaf donderdag 19 januari kan je de avonturen van Inspecteur van In gaan bewonderen in Theater Elkerlijk te Antwerpen. Frank van Laken was regisseur van het eerste theaterstuk en heeft ook de touwtjes stevig in handen bij het dodelijk jubileum. Ook nu weer staat de cast, bestaande uit Herbert Vlak, Katalijne Verbeke, Jelle Kleimans, Frans Maas, Helle van der Heijden, Peter Thijssen, Pieter Klink en Matthias Verkels voor een enorme uitdaging. Het is dus zo dat de genodigden van het jubileum zitten in de zaal. Die mensen hebben allemaal zaken gezien en gehoord die Van In en de Zwaaf niet gezien hebben, niet gehoord hebben. Dus de kennis van de mensen in de zaal, zij als getuigen, zorgt er uiteindelijk voor dat de moord wordt opgelost. Maar het is wel zo dat er verschillende mogelijkheden zijn. Want op een zeker moment gaan de mensen in de zaal een richting duiden van wij denken of wij verdenken in dit geval die of die persoon. En het fantastische is aan deze voorstelling dat de acteurs ook niet weten om 8 uur op welke manier de voorstelling zal eindigen. Matthias Verkels is een van de jonge snaken in de theaterversie van Aspe. En omdat Matthias vooral op tv actief is, is Frank van Laken bijzonder tevreden dat Verkels in zijn stuk meespeelt. Het fijne is dat ik altijd met James Cook kan overleggen over de cast en dat het mij zeer boeiend leek om Matthias net nu wel in de schouwburg te krijgen om die rol te spelen. En ik moet eerlijk zeggen, ik heb mij dat absoluut nog geen enkele seconde beklaagd. Het is een jongen die echt ontzettend groeit, ontzettend veel zelfvertrouwen krijgt naarmate het repetitieproces vordert. En dat vind ik zo fijn om mee te maken. Dus ik speel Mats, aspirant police. En ik ben een stagiaire die nog heel veel moet leren, denk ik. En het is weer al een gast met een kort lontje. En dat speel ik heel graag. ja, maar ik ga ook niet te veel verklappen, hè, want daarvoor moet ik komen kijken. Maar het is zeker geen brave student. Dat is zeker niet. Dat is zeker niet. Hetzelfde enthousiasme was er bij de acteur toen de vraag kwam om mee te spelen in de theaterversie van Aspe. Ze hebben mij niet echt moeten overtuigen. Ik heb altijd naar Aspe gekeken. Ik heb zelf ook een heel klein rolletje een keer gehad, een gastrol. En dat was fantastisch. En toen al heb ik al veel bijgeleerd. Maar nu zijn we nu 3 of 4 weken aan het repeteren. En ja, ik ben gewoon aan het stelen met mijn ogen. Hè. Van de oude garde dan, als ik dat mag zeggen. Sorry, Herbert. Maar dus de goede garde. Hè. Ja. En ook van de jongeren trouwens. Het is fantastisch. Het is echt fantastisch voor mij. Ja. Zelfs voor een ervaren rot als Katalijne Verbeke is meespelen in Aspe een grote belevenis. Ja, dat is geen echt een thriller. Hè. Dat is zo met een dikke knipoog. En wij amuseren ons. We zijn een geweldige ploeg. En het is ook een beetje heerlijk vet toneel. Als ik het zo mag. Ik bedoel dat heel positief. Hè. Als ik het zo mag uitdrukken. Lekker spelen. En dan wie heeft het gedaan. En de interactie van het publiek, dat is wel grandioos. Dat heb ik ook nog niet meegemaakt. Herbert Vlak is met de jaren een beetje vergroeid met Van In. De acteur staat al vele jaren in het theater, maar kijkt ook nu weer uit naar de 25 voorstellingen die hij dit voorjaar zal spelen. Feest, hè? Feest. Ik weet dat is een super cliché, maar dat is het ook. We hebben die vorige 40.000 mensen binnengehaald op 65 voorstellingen doorheen Vlaanderen. En ik kan je niet voor zeggen, eerlijk gezegd, ik had dat niet verwacht. Maar dat is zo'n feest geworden in de zin dat het publiek meespeelt. Meneer heeft een gesprek gehoord dat meneer Staes heeft gezegd dat hij bent geslagen. Klopt dat? Ja, dat klopt. Ja. Klopt? Ja. En wat nog? Beng, beng. Ja. Beng. Ah, beng, beng. Dank u, meneer. Dank u wel, meneer. Dank u wel.